Hey, Calimero. Hey, meisje. Hallo. Ga je mee? Ga je mee, papi? Hey. Goed zo. Goed zo. Kom maar, pap. Hm? Ja. Gaan we even bij Menta kijken. Ik schrok me dood. Zo klein heb ik ze nog nooit gezien. Dit is het liefste beertje van Nederland. Volgens mijn vriend, de paardenkennis. En ik ben er ook zo blij mee. Hoe gaat het nou met jou? Oh, ik had het goed. Ja? Druk leven. Ja? Ja. We werken 8 dagen in de week. Je zou wel zeggen, nee, dat kan niet. Maar ja, ik ben geen man om op een stoel te zitten. Heb ik 1 keer gehad. Iets geleden heb ik een nieuwe knie gekregen. Moest ik hier 3 weken op bed liggen. Nou, de vrouw wordt knettergek van me. Ja. Knettergek. Dus hij zolde me erop. Zolde me erop. Nou, dat is gelukkig nou een beetje goed. Maar ja, we hebben een druk leven. Kijk, weet je wat het is? Ik hou van aparte dingen. Ja? Niet waar normaal mens dat of dat koopt. Nee, ik moet aparte dingen hebben. Maar daar heb ik ook weer aparte mensen voor. Ik kom overal. Door het hele land en in het buitenland kom ik wel. Soms bel ik s'avonds om 10 uur, zeg ik tegen een vrouw, kom niet thuis hoor. Dan ga ik niet naar een ander vrouwtje natuurlijk. Ik ben de hele dag aan het vliegen en het gek doen. Echt een handelmansje. En een handelmansje. Het altijd al in me zitten. Ja. Het altijd mijn hele leven al. Kijk, wat een ander niet koopt, koop ik wel. Zo. Ja. En voor elk is iemand voor. Maar ik moet hem alleen even treffen. En dat gebeurt ook wel. Het kan soms wel eens even duren, maar het gebeurt wel. Maar als ik dat zo zeg, best wel wennis is, maar dat best echt gewoon een paradijsvogel, of net? Of hoe? Ja, maar zo voel ik me ook. Je leeft maar 1 keer, hè? En geniet er maar van. Het leven is heel kort. Dus elke dag een feest. En wat heeft dan mij pistool? Wat is dat? Ja, country en western, hè? Country en western. Veel mooi. Hoe net bang te wezen. Je moet echt niet bang te wezen. Nou, zo eens even kijken. Ik heb de bril niet op. Maar het is 62 centimeter. 62 centimeter. Allemachtig wat klein. Nou, Menta. Zullen we die eens even meten? Dat is een stukje groter. Nou, Menta is 1,56. Nou. Wel lekker binnen, maat. Hé. Wat een avontuur, niet? En hoe is het met de hinders? Met de hinders? Nou, we hebben geen hinders meer. Oh. Ja, de liedje, dat zal ik je vertellen. Die kreeg ik van, op mijn verjaardag van bevriende Romeinen. Maar dat is zo'n peertje moet aan binnen. Die hak ook binnen in de boot. Ja, mijn kameraden belden me op en die zeiden, we moeten de schoenen nu doen en hij is dat peert in de boot. Ja, dat begreep ik ook wel natuurlijk. Maar hij is een paar keer ziek geweest. En het was zo iel en alles, weet je wel. Dus ja, heb ik hem maar verkocht. Dus dat wanden. Ja, maar Menta hier wel een speciaal plak voor jou. Menta, en nog steeds. Ja. En nog steeds. Ja, we hebben onze pop, Menta. Daarom hebben we hem ook op laten zetten. Omdat we daar ook met begonnen binnen. En ja, daar hebben we een heel leven met beleefd met Menta. En hier is nog een gedichtje. Ja, dat klopt. En wat is dat voor gedicht dan? Dat is een gedichtje over Menta. Oké. Ja. Zal ik het eens voor je voorlezen? Menta was een deel
van ons gezin. Toch weet je ooit, komt de tijd van het bittere afscheid. We hebben je lang bij ons gehad. En je was onze allerliefste schat. Maar al die mooie dingen zijn nu herinneringen. Je mooie, bruine ogen verloren hun glans. Ze werden langzaam dof, je benen lieten je in de steek. Ik zag je wankelen en het brak ons hart. Het afscheid, het was niet meer te vermijden. En we wilden je niet laten lijden. Nog snel een knuffel en een laatste streel. Dan gaan we weg. Het wordt ons te veel. Dag lieverd.